Zat Jim Sjugge zit de kap van de moenen van Breda er nog net op. Ik zal even op onderzoek uit hoe dat nou zit. Mooi vat, maar niet! Wieger, je komt uit Breda en je had een putje hier. Jazeker. Ja, we zijn nu met de kap bezig van de moon met de zwaluw. Dat wie nodig? Ja, dat wie nodig. Zeker. Eerst hadden we de jurken helemaal klaarmaken in de werkplaats. Toen kwamen we daarvoor aan de commissaris van de kap is eigenlijk ik wil een onderhoud daar. Dus die is toen besloten is van ik naar de grond dat te hellen. Dus die ben we nu aan het opknappen. Je had een medehelper, ik weet net waar die nou is en waar die mee bezig is. Weet ik soms ook net waar de reden. De ridder, dat is Klaas, dat is mijn broer. Klaas die helpt ik mij. Klaas, ja, dat is eigenlijk de uitvoerder. Hè? Klaas is de baas. Hè? Nee, wij komen met z'n beiden schaal weer mooi wat om. Dus we hebben mooi thuis in de warp werk, dat is niks mis mee. Klaas, kom er eens even bij. Hoe is het met zijn twaan? Ja, best. Ja, heel best. Je maakt een goede gearwerking met zijn twaan? Ja, absoluut. Ja. Dat leren goed, dus dat is een mooi wat. Ja. Wanneer gaat er de loft in? Als het goed is na een week waanzin komt het er weer op. Ja. Dat is meestal al 4 en dat... nou, dat net. Als er niet raar dingen gebeuren, dan lukt dat al. Ja. Je maakt je nog druk? Ja, nou, maar zolang we net er ook meisje, hè, dat is het belangrijkste. Dus nee, we komen er daar wel terug. Absoluut wel. Komt het al je goed van Wijnsje dat er in de loft komt? Ja, zolang het klaar erbij is, dan komt het altijd goed. Dan kan er niks van merken. Is dat echt zo klaar? Dat valt nog 2 vrienden maar vooruit. Maar ja, in dit beleving komt het al even goed. Dan maar rare dingen gebeuren, maar normaal gesproken dan geeft het wel waardevolle planning. We hoop je. Ja, altijd blijven hopen.